Ja, ik vind het heel goed en het is heel nuttig voor de samenleving. Ja, het is echt tof dat mensen dat doen, weet je. Je helpt heel veel mensen mee. Ja, en ja, nu met de bezuinigingen ook met de overheid is het heel lastig om toch die mensen te helpen. Daarom zijn die wel belangrijk, zomaar. Nou, het is op zich wel leuk, want je doet iets goeds voor iemand anders. En je vraagt er niet direct iets terug voor. Dus het is op zich wel goed, want je krijgt het ook terug. Ik vind vrijwilligerswerk best wel leuk. Als het, je kan een beetje meehelpen met de buurt. En in de buurt is het wel leuk. Ja, ik vind het gewoon best wel tof. Ik vind het echt heel goed. Omdat je gewoon andere mensen tot dienst kan zijn en kan helpen. Goed. Ja, goed. Moet veel meer mensen moeten erover nadenken om het te doen. Om toch, dat ze toch meer mensen baat bij hebben. En het is ook altijd, het hoeft niet vaak. Maar je kunt ook gewoon af en toe of een project doen, gewoon tussendoor. Of gewoon elke week een ochtend. En er is zoveel verschillende, er is heel veel verschillend vrijwilligerswerk ook. Dus ik vind eigenlijk, als iedereen het gewoon een ochtend zou doen, dan zou het mooi zijn. Ik vind vrijwilligerswerk fijner om te doen. Als je er eenmaal mee bezig bent, dan wil je eigenlijk ook steeds meer doen ook voor mensen. Voor de mensen die het nodig hebben, of het nou ouderen zijn of jongeren. Of mensen die het moeilijker hebben, of maakt niks uit wat. Ik vind het ook goed. Ja, ik kan er heel veel over vertellen natuurlijk. Ik vind het vooral goed dat de mensen ook bezig zijn. Ja, dat ze niet alleen maar thuis zitten toch, want dan ga je vervelen toch, als je niks te doen hebt. Ja. Ik denk dat vrijwilligerswerk de smeerolie van de maatschappij is. Anders loopt de motor vast.